Pep. Welkom in een livestream. Welkom in een livestream waar ik... Welkom in een livestream waar ik ga een spel spelen. En ja, je kan niks zien. Omdat ik moet iets doen. Dus als je even kan wachten, kan ik even een window pakken. Minecraft launcher. Default. Any foreground. Nee, dat kan niet. Game. Remove. Moeten we een window capture. Oh ja, ik heb geen eens spellen aan. Ja, laat me dan een portal aanzetten, natuurlijk. This is a window capture. I have to wait. Rij is toch niet zo hard, joh. Zo ga je juist op de flikker. Dit is Portal. Dit is hoe kut het eruit zag. Nadat de livestream open was. Zo zag het eruit. Nee, ik ging ook nog livestreamen. Ik speelde dus gewoon alleen dit spel. En volgens mij werkt de window capture nu. Ja. Het is een cube. dus welkom. En welkom in de portal. Welkom in Portal. Dit is een leuk spel. Je zou het niet kennen, maar best wel leuk. Dus welkom in een aflevering in een livestream genaamd Portal. En als de live niet werkt, dan ja. You've done us all. En dit is vast. Dip. Wacht. Nu. I told you. Nu. Offline, waarom? Hoe kan hij dan dat zien? Dat is... Deelnemers. Dat ben ik. Dat is ik. Volgens mij is dit nu irritant. Moet ik hem nog steeds in picture zetten? Want nu werkt hij gewoon in een programma, maar... Nee. Oké, dit is niet mooi. Het kan mooi zijn. Maar het is 0% mooi, dus. Doe je oogjes dicht. En beleef wat er gebeurt. Nee, dit werkt niet. Remove. Ja. Oké. Nu kan iemand die kijkt de chat kijken. En ik heb een little map gemaakt voor die maar ik heb het niet gedaan. Wat was hier? Ik heb het gemaakt, maar het kwam op mijn website. En dit was de update. Was in Port. Schattig je tablet. Ik weet van de vorige levering. Dit is de ID-card. Wat was nieuw? Voor de portal. Heb ik en we hebben de Hammer Editor. En gewoon dezelfde uit van gewoon Portal. Maar dat is het niet. Dit is gewoon Portal. Wat?
blauwe portal. En waar zit jij naar te kijken? Also, ik heb een kleine jou. Dat is echt cool. Dus ik heb deze kleine demo gemaakt om mensen te verrassen. En dit is onze testing chamber waar ik ga testen wat kan je doen in Portal. Use codes. Nou, wacht even. Als je nou in Portal hebt, als je nou in Portal gaat en je ziet, hey, dat wil ik. Dan ga je gewoon naar mijn kanaal. Je kunt kijken wat ik nu aan het testen. Vandaag gaan wij de turrets testen. De turrets van de eerste versie van het spel. Dit is hoe het eruit zag nu. En eigenlijk ziet het dezelfde uit in Portal. Wist je dat ze kunnen zien als je niet kan zien, als ze hun niet kan zien. Zeg ik nou? Als je nou... Nee. Ze kunnen jullie... Wat? SV sheets. Het werkt zo. Ze zien je via de portal en dat is... Of zo. Ja. Zo werkt het. Maar nu kan je gewoon in de eerste April update. Wat je kan doen is... We kunnen deze naar de begrafenis... We hebben de herfst-update al lang toegevoegd. Dat heet de begrafenis voor turret. Dat is jammer. Nu dat ik de turret heb. Oh, hey Nash. Dus dit is hoe de turret eerst eruit zag. Het zag er echt uit met een schattig stemmetje. Maar niet als je met een pistool gaat schieten. It's me, Luke Ifor. Oké. Maar nu heb je... Clean. Hey. Hey. Boom. Dit was een update. En we hebben nu voor... We kunnen schieten. Dat werkt niet. We kunnen met boom. Dat werkt niet. Dus ik was van plan om daar. Hij zit natuurlijk hier. Dus niet schieten. Dus wat je kan gebeuren... dat is cool. Woep. Dank je. Woep. Dank je. Woep. Ja, ik zit er eindelijk in. Hier. Eigenlijk wil ik mijn portal gun gebruiken. Wacht. Hallo. Wat zit jij hier te doen? Oh, het is een Easter egg. Dit is de nieuwe... Oh mijn god. Wat
hebt wel mijn ID-kaart gehad. Dat is wat je krijgt. Nou. Vervuiler. Dus in deze update van waar ik mijn eigen level heb geëdit is kaart. Slecht. Het lagt. We hebben nu de ID-kaart. Het lagt niet bij mij, omdat ik heb... Hoe werkt de ID-kaart? Niet in deze level. In deze level doet hij dit. Wat moet niet gebeuren? Wat is jammer. Maar. We kunnen naar beneden gaan. Naar boven. En je kan ergens zoeken. Dit is de hele map. Dus we moeten dat even uitspelen. Dus. Wij moeten onze ID-kaart gebruiken. Wacht, maar... Oké. Oké. Dus in deze update hebben we onze ID-kaart nodig. Waarom heb ik mijn ID-kaart nodig? Omdat... Wacht even. Ik moet access nodig hebben om in de deuren te gaan. Dus... Zo. Nu moeten we een deurtje maken. Nu... Waar is mijn ID-kaart? ID-kaart. Waar is mijn ID-kaart? Waar is mijn ID-kaart? Oh, daar is mijn ID. Oh. Oké, laat me hem opnieuw. Daar ga jij. Oké, onze ID-kaart is terug. En nu... moeten we onze ID-kaart pakken. En... in portal. Dat is cool. Omdat... Er staat right there. Het staat right there. Portal test sequence. Horses identification card. Dit is ID-card. Oh, ik moet even scannen. Oh, oké, om deze test te doen moet ik een cube. We hebben 3 cubes nodig. Maar in de echte niet. Boom. We hebben 3 cubes. Die moeten we erin gooien. En dan moeten we onze ID-kaart pakken. En dan erin stikken. En dan moet... Oh, we moeten staan. Dan kunnen we erop. Het is een klein bug dus. Dat gaan we even weghalen. Nu is de bug weg. En... wat jammer is, je moet de portaal daar staan. Dan moet dit... waar is die aan? Daar is hij.